Hallo allemaal, goedemorgen. Hey. Nou, we gaan vloggen vandaag. Jazeker. Hé, mag dat? Ja, dat is maar hier geen ongeluk bij. Vandaag Olympic Moves. En het wordt leuk, want we gaan... Hoeveel man? Bella gaat zitten op het podium. Hij gaat zitten op het podium. Hij gaat geïrriteerd zitten op het podium. Heiko, en 6000 kinderen gaan kijken. Shit man, jullie zijn echt vervelend. Laat me gewoon in rust mijn vlog maken, man. Damn, mensen. Maar ja, Olympic Moves okay, dus. Papendal. En hoeveel mensen? 6000? 6000 man. En ze gaan allemaal geïrriteerd zitten op het veld. En ze gaan allemaal geïrriteerd zitten, omdat ik ook geïrriteerd ga zitten. Maar in ieder geval, het is echt een superleuke dag. En Sef is er, Felicia is er, Heiko is er, Magda is er ook. Olympic Moves is in samenwerking met Coca-Cola, het KNGU en allemaal andere organisaties. Zij maken dit mogelijk en het zijn internationale schoolkampioenschappen. Waar eigenlijk alle scholen aan kunnen meedoen. En wij zijn eigenlijk de hoofdact. En ik ga, ik ga het hosten, ik ga warming up geven. En ik ben echt heel erg benieuwd, want een paar jaar geleden deed ik voor Coca-Cola een filmpje. En... ja, dat was ook hartstikke leuk. Alleen die keer stond ik niet op grote podia, maar waren we eigenlijk een nummertje. En ja, deze keer zitten we gewoon echt op het grote podium. Dus we hebben er echt heel veel zin in. Oké, we gaan nu even het showtje bekijken van hoe Magda rijdt. Want dit is heel bijzonder. Dit heb ik nog nooit meegemaakt. Nee. We hebben gewoon een oude auto. De stuur zit helemaal vast. Nee, maar dan moet ik toch wel naar beneden, hè? Nee, doe maar hier rechtsaf. Nee, doe maar hier boven. Dan ga ik met centraal. Ja, maar misschien kan je rechtdoor rijden, of niet hè? Oh shit. Heiko, wacht heel even. Is lief, schat. Kan je rechtdoor rijden, jongens? Dit is liefde, mensen. Zo ziet liefde eruit. Yeah, be careful where you wish for. Ik ga stuk. Heiko, je gaat stuk. Gisteren hadden we het over kinderen. Dank je, Heiko. Nee, ja, ik heb het nu over jou, Heiko. Maar gisteren hadden we het met de 30-plussers over kinderen hebben. En toen had ik zeg maar verteld dat ik uiteindelijk ook kinderen wil. En dat ik en dat Heiko ook echt aan de slag moet. En een van de vrouwen die wist niet dat mijn vriend ook Heiko heette. Dus ze dachten dat ik gewoon echt met Heiko bezig was. Ik had zoiets van, oh shit, ik schrok me kapot. Je moet echt even Nathalie vragen hoe het is gegaan. Ik ging helemaal stuk. Zij dacht echt dat ik het over jou Heiko had. No. We delen niet. Sharing is caring. We zijn er en we zitten nu backstage. Dus als je achter me kijkt, dit is echt backstage. Ik hoop dat we kunnen oefenen en anders dan, ben toch een freestyler, dus het komt helemaal goed. We hebben er zin in en het is sowieso spannend, want ik ga eigenlijk alles uit mijn duim zuigen. Hallo allemaal. Yo, kan ik hier? Ja, hier is de spiegel, super chill. Oké, ik moet me echt even opmaken man, ik zit er echt niet uit. Kijk, het is wat een podium, Bella. Nou, dit is hem, mensen. Heiko, you ready, boy? You ready? Ik heb er zin in, jij? Ja, sowieso. Ik heb er ook zin in. Ons team is er ook klaar voor. Ik ben benieuwd. Ik heb er sowieso zin in. Ik ben aan flik. Ik heb net mijn haar gedaan, mijn make-up, alles. Dus komt goed. Wel is helemaal sexy, hoor. Oké, jongens. Mooi podium. We hebben hier getraind. We zijn er volgens mij klaar voor. We gaan hem nog één keer lekker doornemen met Mella. Dat ze ook alles, dat ze ook helemaal lekker in de kracht staat. Ja, ik heb hem echt nodig. We gaan hem echt spacen. We gaan hem rustig spacen. Maar hoe dan ook, we gaan knallen vandaag. Ik weet niet of we nog een keer een momentje hebben dat we dit kunnen doen. Maar nu in ieder geval wel. Het is lekker zonnetje, lekker weertje. Nou, het podium is een beetje nat. Het podium is een beetje nat. Dus hou daar rekening mee. Ja. Dus even een Italiaantje. Zo heet wat is een Italiaantje? Een Italiaantje die praat heel snel, maar doet dat nee. Je ziet heel weinig, nee, dat is niet waar. Dat is het Italiaantje, ja. Nee, maar dat is, het is een beetje een doorloop waarbij je niet alles hoeft te doen volledig. Maar het gaat meer om de spacing en de plekjes. En je kan eventjes iets doen, aangeven wat je daar moet doen, zodat de show staat.
Yes? Oké, dat gaan we nu doen. Yes. We gaan een hele doorloop doen. We gaan een doorloop doen, people. Zo, hard mogelijk springen. 1, 2, 1, en! Yo people, het is bijna zover. Nog een paar minuten. Ik ga jullie even laten spieken. Ik ga nu naar boven. Ik ben nu backstage. Ik ga nu front stage. En we zijn nog niet helemaal. Oh, het is echt super veel mensen. Check dit. Yeah. Kan ik hier mijn t-shirt? Ja. Super, dankjewel. Super nice. Check even mensen. Magda en Renate filmen. Super leuk! Ik heb er echt zin in, jongens. Wauw, ik vind het mega spannend, joh. Ik heb er echt zoveel zin in. Het is meer dan 6000 man. Olympic Moves 2019. En er zitten zoveel grote mensen achter. Ik heb er echt zin in. Tof. Dames en heren. Kan iedereen even wat dichterbij komen? Kom allemaal wat dichterbij staan. Dan gaan we dit opnieuw doen, want dit was natuurlijk een soort van start. We zeggen nog één keer, dames en heren, JJ Bosman komt op. Dan komt er vuur. Is zo. Nee, ik was jullie echt eens, hè? Oh, nee, ik heb niks van de lucht, dames en heren. The odds and the terrain. He is spurred on by hunger. The pack needs to meet. Oh.
your hands and hold your shorty. I'm dames en heren, een groot applaus voor de Landgroep Brands. We willen toch allemaal zo kunnen dansen, of niet? Ik heb het ritme van een dode duif. 3, 2, 1, steek de vlam aan. Wow. Dames en heren, met deze vlam zijn wij officieel begonnen. Ik wil de dansers bedanken. Ik wil Gloria en Jeroen bedanken. Ik wil Alice bedanken. Lekker gaan, hè?